In de gemeenschap is er heel veel kritiek, heel veel kanttekeningen wanneer het aankomt op de uitbetaling van de COVID-19 gelden aan personen die daartoe in aanmerking moeten komen. Vandaar dat minister Reshma Kuldeep Singh van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken wat meer informatie wil verschaffen naar de gemeenschap, zodat de vele vragen die er zijn, daarop nu antwoord wordt gegeven door de minister herself. TBN Prime Alert had een vraaggesprek met de minister die ingaat op verschillende zaken rond de uitbetaling van de COVID-19 gelden. Inderdaad, we zijn bezig met een COVID-registratie voor de COVID-steun. Wat zich speelt is, waar er onduidelijkheid is dat er bij de vorige regering 10.000 registraties waren. Maar ik ga u zeggen, het bestand was heel erg vervuild. We hebben geprobeerd het bestand op te schonen, maar ik ga u zeggen, het lukt niet. Omdat je de mensen, of ze hebben een verkeerde telefoonnummer, een verkeerd e-mailadres, of ze wonen niet meer op het adres. Dus je kan de mensen niet meer benaderen. Als we ook bellen, dan krijgen we andere nummers of iets dergelijks. Dus wat wij hebben gemeend om een heel transparant en schoon bestand op te zetten, hebben wij in februari gemeend om een nieuwe registratie te doen. En dat gaat online. Wat ik ook begrijp is dat heel veel mensen niet online kunnen registreren, omdat ze misschien geen internet hebben, geen mobiel of iets dergelijks. Wat wij dan wel doen, is dat wij dan telefoonnummers achterlaten. Op de bekendmakingen zijn er telefoonnummers en ik kan het misschien straks doorgeven aan u. Dat ze daarop bellen. En dan worden ze telefonisch geregistreerd. Ze bellen naar ons en onze mensen bellen dan terug. Als je geen beltegoed hebt, dan word je telefonisch geregistreerd. Dus laat me weer duidelijk zeggen, de mensen die geen internet of telefoon of niet weten hoe ze moeten registreren, ze bellen naar het ministerie van Arbeid. En ik ga zo meteen die nummers doorgeven. Dan kunnen zij aangeven dat ze geen beltegoed hebben of ze teruggebeld kunnen worden voor de registratie. Dan worden ze teruggebeld en dan worden ze telefonisch geholpen met registratie. Waarom we dat doen, waarom we geen fysieke registraties doen, is omdat we met COVID zitten. Als ik hier lange rijen ga hebben en hier een hele drukte ga hebben, dan heb ik een probleem. Dus dan heb ik alleen maar COVID-besmettingen straks. Dan hebben we een ander probleem. Dus daar hebben we wel COVID-steun gegeven, maar dan zitten we met heel wat zieke mensen. Dus daarom doen we het niet. Ik weet dat heel veel mensen, ik zie het ook op het nieuws en mensen benaderen me van waarom niet registreren fysiek en waarom kunnen we nergens een formulier ophalen. Maar dat is het probleem. We kunnen geen mensen hier binnenhalen vanwege COVID. Ja. Maar nu met de mogelijkheden die er geboden zijn, minister, hoeveel registraties heeft u dan gehad? Ik heb nu, tot en met maart, hebben we 3610 registraties gehad. Waarvan 3022 mensen zijn geselecteerd. Ik heb ook begrepen dat heel veel mensen nog niet zijn uitbetaald. Als u een brief heeft gehad dat u bent geselecteerd, dan gaat u dat geld ontvangen. We begrijpen ook, kijk, we willen geen fysieke ontvangsten hebben, dat mensen hier komen en dat ze cash ontvangen. Hetzelfde probleem met COVID. We willen dat iedereen een bankrekening heeft. Dus wat wij ook doen, wij helpen ook met bankrekeningen openen. En dat gaat via belastingen. Zij helpen met het openen van bankrekeningen. Ik begrijp ook dat je hebt heel veel documenten nodig om een bankrekening te openen. We hebben ook met de banken gesproken om het te versoepelen. Daar zijn we ook mee bezig. Dus als de mensen een bankrekening hebben en ze zijn in aanmerking gekomen, want ik ga u zeggen, mensen zeggen dat ze niet hebben ontvangen of iets dergelijks, maar daarin zitten ambtenaren. Die hebben geregistreerd. Daarin zitten mensen met een salaris bij een onderneming, die hebben geregistreerd. Dus we zijn voorzichtig met dit soort dingen. En ik ga u zeggen, dit is een transparant bestand. Het is een helder. We zien iedereen. Ook al bent u ambtenaar, we komen erachter. Ook al werkt u ergens of u heeft ontslag genomen omdat u COVID-steun gaat krijgen, we komen erachter. Dus
we willen zoveel mogelijk helpen, maar we vragen ook het volk om een beetje geduld te hebben. Iedereen die is geselecteerd gaat zijn geld ontvangen. Daarmee zijn we zeker bezig. Alleen het administratieve neemt een beetje tijd in beslag. Maar ik vraag toch even geduld dat de mensen hun gelden zullen ontvangen. Ja. Dus minister, ter verduidelijking, registratie betekent niet automatisch dat u geselecteerd bent en zult ontvangen. Nee. Er is een hele screeningstraject daardoor. U gaat zich registreren en wij gaan het screenen. We bellen ook naar de mensen die bijvoorbeeld, ik geef maar een voorbeeld. Dat was als er iemand is ontslagen. Stel een bedrijf heeft iemand ontslagen. Laat me uw voorbeeld nemen als u het niet erg vindt. Stel dat Trishul zegt van, meneer Ganesh, we kunnen u niet meer betalen of we gaan u minder betalen. Gaat u voor een COVID-steun of vanaf morgen kunnen we u niet meer helpen. Dan gaat u komen, u gaat u registreren voor een COVID-steun, u gaat zeggen u bent ontslagen. Dan gaan wij bellen naar het bedrijf als we twijfelen. Dan gaan we bellen. Waarom is de persoon ontslagen? Wat is de reden? Waarom kunt u de persoon niet betalen? En als u dat kunt aangeven, dan is het heel erg makkelijk. Dan komt u in aanmerking. Zo ook voor bedrijven, voor de KMO's. Want wat wij zien is dat wij vragen de mensen die, de KMO's, de bedrijven die een COVID-steun hebben aangevraagd, die vragen wij van, we willen ook al je documenten zien, we willen je jaarverslagen zien, we willen je financiële verslagen zien. En als dat inderdaad klopt, dan kunnen ze in aanmerking komen voor die COVID-steun. Ja. En wanneer wordt er dan naar een bankrekeningnummer gevraagd? Pas wanneer u geselecteerd bent of wanneer u zich laat registreren? Nee, kijk, als u bent geregistreerd, we vragen, als de mensen een bankrekeningnummer hebben, dan geven ze het door. Als ze het niet hebben, geven ze het ook door. En als u bent geselecteerd, dan beginnen we het traject van, we gaan nu een bankrekening voor u openen. Dus we helpen daarmee ook. Ja. Ja. We hebben gezien dat vooral het lid boven wat indringende vragen heeft gesteld in het, tijdens de commissievergadering, minister. Bij hem vindt hij de aantallen nog een beetje te weinig. En verder vindt hij dat vooral jullie jongeren tegemoet moeten komen. Uw reactie hierop? Nee, kijk, het is heel simpel voor mij. We hebben alle mogelijkheden gecreëerd. Ik zou niet meer weten hoe makkelijker we het zouden moeten maken. Wat we begrijpen is dat veel mensen niet online kunnen gaan. We hebben het versoepeld. We hebben het makkelijk gemaakt. U belt. Het is een beetje moeite dat de mensen ook moeten doen. Dat vragen we ook. Kijk, mensen zijn het gewend misschien dat alles voor ze werd gedaan. Maar hier vragen we ook een beetje moeite omdat we in een situatie zijn van COVID. We kunnen niet, ik kan niet huis aan huis gaan om mensen te zeggen registreer. Begrijpt u? En inderdaad, als een parlementslid een opmerking heeft gemaakt en daarop wil ik dan ook reageren. Want de vorige regering heeft 10.000 mensen geregistreerd, toch? Wat is er ermee gebeurd? Niemand heeft een cent ontvangen. En wie krijgt de schuld? Deze regering. Maar iedereen zegt, hoeveel keren moet ik registreren? Ik heb zoveel keren, ik heb geregistreerd, maar ik heb nooit een cent gehad. Dus daarom wil ik duidelijk stellen. Registreert u nu, dan moet u me vertellen dat u geen geld heeft gehad. Dat wil ik horen. Ik wil niet van de vorige regering horen, want daar gaat u geen geld krijgen. Ze hebben u niet betaald en ze gaan u ook niet betalen. En ze gaan u ook niet meer kunnen betalen, want er is een andere regering. Wij zeggen, we hebben nieuwe registratie, we hebben een transparant beleid, we willen ook een transparant bestand. Registreert u en als u binnen 2 maanden uw geld niet heeft ontvangen, dan mag u me weer komen zeggen, u heeft niet ontvangen. Maar als men zegt, het bestand is nog te klein, dan vraag ik de mensen, registreer. Want ik ga niemand kunnen dwingen om te registreren. We hebben de mogelijkheden gecreëerd om te registreren. De mensen registreren. Of het bestand nou 3000 is of 10.000 is. De mensen gaan ontvangen als ze zijn geselecteerd. En ter verduidelijking, minister, wie mogen zich registreren?
Ja, ik heb hier een categorie van registraties. Laat me dat even voor u opnoemen. Het zijn personen die in loondienst zijn of waren. Hieronder vallen degenen die vanwege de COVID-19-pandemie verminderd inkomsten krijgen of ontslagen zijn vanaf maart 2020 tot heden. Laat het duidelijk zijn, ze moeten wel kunnen aantonen dat ze zijn ontslagen. Misschien zelfs ook een ontslagbrief van de ontslagcommissie of iets dergelijks. Want die bedrijven pakken we ook aan. En 2 is bedrijfssluiting of verminderd inkomsten voor de kleine en middelgrote ondernemingen. Dat zijn die KMO's. En kleine zelfstandigen vanwege de COVID-19-pandemie. Onder de kleine zelfstandigen rekenen wij ook de marktventers. Als de marktventers willen registreren, zijn zij de kleine zelfstandigen. Dus op het formulier gaan ze zien kleine zelfstandigen, dan kunnen zij zich registreren, de marktventers. Want er is mij gezegd, ze hebben nergens gezien waar zij zich kunnen registreren. Maar het zijn kleine zelfstandigen, dus daar rekenen wij de marktventers. Misschien kunnen ze aangeven marktventer. En dan een bedrijfssluiting of verminderd inkomen voor grote bedrijven vanwege de COVID. En dit wordt dan gedaan bij de belastingen. We hebben, ik weet niet, ik kan u dit misschien meegeven om het misschien bekend te maken. De e-mailadressen, de website, de nummers, alles kan ik u meegeven. De hele bekendmaking kan ik u meegeven om misschien ook bekend te maken. Ja. Minister, en zoals u het aangeeft, de mensen kunnen online registreren. Waarop? We hebben websites. De website is, alle 3 categorieën kunnen zich registreren via de website atm.gov.sr. En dan hebben we ook belastingdiensten. Dan hebben we belastingdienst.sr. En dan hebben we de link is ook op Facebook op financiën.sr/COVID-steun 2021. Ja. Wat is het bedrag dat uitgekeerd wordt? Is 1500 SRD. Ze krijgen 1500 SRD. Ja. En u noemde een paar telefoonnummers die u wilde opnoemen? De telefoonnummers waarop ze kunnen bellen bij het ministerie van Arbeid is 881 5676. Ik herhaal. 881 5676. 881 5616. Ik herhaal. 881 5616. 864 0449. Ik herhaal. 864 0449. Ze kunnen mailen op het e-mailadres covidregistratie.awj2021@gmail.com of covidregistratie.awj2021@gov.sr. Dit zijn de e-mailadressen van maandag tot en met donderdag van 7:30 tot 15 uur tot 3 uur. En vrijdag van 7:30 tot 14:30, 14:30. Ja. En hoeveel uitbetalingen hebben reeds plaats gehad? Nu hebben we, laat me u even hoor, ik heb die informatie hier. Ja, de aantal personen aan wie is uitgekeerd is 1591 personen. Waarvan 1431 over 2 maanden al hebben ontvangen. En 160 over 1 maand. Dus en in totaal hebben we al uitgegeven aan COVID-steun 4.533.000 SRD. Hebben we aan COVID-steun al voor februari en maart uitgegeven. Let wel, de mensen die in februari en maart hebben geregistreerd, die gaan doorontvangen vanaf februari. Maar als u in april heeft geregistreerd, gaat u vanaf april ontvangen. Als u in mei registreert, gaat u in mei ontvangen. Ik wil ook duidelijk stellen dat wij weer een registratieperiode gaan openstellen. En dat is van 1 mei tot en met 10 mei. Dat we dat gaan openstellen. Dus nu hoeft u niet te gaan registreren op die website. Zodra u ziet 1 mei 12 uur 's nachts
kunt u dan registreren tot 10 mei, 12 uur 's nachts. Ja. Kunt u registreren. En minister, merkt u nu, met de derde golf ook, merkt u dat steeds meer bedrijven mensen sturen richting arbeid? Dus ik ga u zeggen, in februari, maart hebben we wel de cijfers nog. Hebben we wel de statistieken kunnen bijhouden. Maar natuurlijk in april, we zijn nu bezig met de screening, de uitbetaling. Voor mei hebben we nog de registratie niet. Maar we verwachten wel een stijging. Ja. We verwachten wel een stijging.